Frans-Duitse nieuwe single is net uit. Ja, nieuwe single. Het mooiste in je leven zijn je vrienden natuurlijk. Nou, niet alleen je vrienden, ook je familie. Maar in dit geval heb ik ervoor gekozen om eens een keer een liedje te maken voor alle vrienden. En wel weer een ouderwetse, gezellige meedijner, wat mensen van mij gewend zijn. Heb jij veel vrienden? Echte vrienden heb ik er maar 2. En de rest zijn ook vrienden, maar op een ander niveau, zeg maar. Maar goed, de single loopt goed. De single gaat lekker, wordt lekker opgepakt. Wordt ook gelukkig veel bij jullie gedraaid, maar ook andere zenders in het land. Dus ik ben er wel heel blij mee, ja. Zo'n single is nog wel eens de opmaat naar meer. Is dat dit keer ook het geval? Zeker een opmaat naar meer. Eind september, begin oktober komt er een nieuw album aan met weer 14, 15 hele nieuwe stukken. En dat is wel weer echt het Frans-Duits gevoel wat op dit album tevoorschijn komt. Zijn ze allemaal al klaar of ben je nog druk aan het sorteren? Nee, het sorteren is klaar. We hebben de liedjes al geschreven en we hebben er in totaal 38 demo's gemaakt. En daar hebben we nu 15 te gekke liedjes uit liggen. Ik weet alleen nog niet of we de 14 of 15 doen. Maar ja, weet je, ik vind wel dat de fans die moeten altijd goed verwend worden qua muziek. Dus het zullen er wel weer 15 zijn. Allemaal nieuwe stukken. Ja, nou ja, de nieuwe single, Het Allermooiste in je leven, dat is de voorloper, om het zo te zeggen. En kun je voor de rest wel iets meer een tipje van de sluier geven wat erop gaat komen? Ja, jeetje. Ja, met name veel gezelligheid. Ook weer liedjes over het leven. Maar ook gewoon... ja, carnaval wil ik het niet noemen. Maar wel gewoon echt kroegengezelligheid die daar te horen is. Er komt misschien nog een mooie samenwerking met een bekende pianist. Maar dat kan ik nog niet met zekerheid zeggen. Maar dat is wel de bedoeling. Dus er komt ook weer hele mooie luisterliedjes bij. Weet je, er zit een goede balans in.